Dag, welkom bij het Innofoam Nieuws. Vandaag nemen wij u mee naar onze serviceafdeling. Van order intake tot het daadwerkelijke onderhoud. Naast mij zit mijn collega Nick Kriens, onze servicecoördinator. Nick, kun je mij vertellen wat jij precies doet? Hey Sherik. Veel van onze klanten hebben een onderhoudscontract van 1 of meerdere jaren. Voor hen geldt dat wij jaarlijks terugkerende afspraken inplannen voor het preventief onderhoud van hun blussystemen. Maar er komen ook aanvragen binnen van klanten die nog geen onderhoudscontract bij ons hebben. Onze contractmanager, Stefan Koekenbakker, die pleegt bij een nieuwe aanvraag een bezoek in bij de klant. Na deze inventarisatie en de besproken wensen van de klant gaan wij als serviceteam dit systeem doornemen en zullen wij hiervoor een offerte opstellen. Is het onderhoud en testen verplicht in Nederland? In de meeste gevallen is het jaarlijks onderhoud en het testen een verplicht onderdeel uit het inspectieschema. Dit wordt gewaarborgd door een inspectieinstelling. Nog belangrijker is uiteraard dat we de blusinstallatie in optimale conditie willen houden. Dit zodat hij bij een brand doet wat hij moet doen. Voor de borging van het uitgevoerde onderhoud leveren wij volgens het CBV-certificatieschema toeleverancier een certificaat uit. Voeren jullie alleen in Nederland onderhoud en testen uit? Onze klanten zitten verspreid door heel Europa. Aan mij de taak om dit zo efficiënt mogelijk in te plannen. Een voorbeeld hiervan zijn onze onderhoudsweken in Oostenrijk, Duitsland en Denemarken. Deze onderhoudsweken plannen wij periodiek in, waarbij een monteur van ons diverse weken klanten bezoekt. Hoe ziet de voorbereiding van een onderhoudsklus er precies uit? Allereerst zullen wij met de monteur die gepland wordt op een bepaalde klus de werkzaamheden met hem gaan doornemen. Wij zullen samen met de betreffende monteur de te onderhouden installatie doorlopen en kijken of hier nog opmerkingen zijn vanuit het verleden. Zo kunnen we altijd de juiste materialen meenemen. Vervolgens plannen wij onze service engineers in die op locatie het onderhoud en de bijmeng- of waterreferentietesten gaan uitvoeren. Op dit moment is onze collega Giel hiernaast bezig met onderhoud van een schuimblussysteem. Laten we anders even gaan kijken. Ja, is goed. Leuk. Hey Giel, Hey Sherik. wat ben je precies aan het doen? Ik ben onderhoud aan het uitvoeren aan de schuimblusinstallatie. De werkzaamheden die staan aangeduid in de tablet, in onze eigen Innofoam app. En hier staat precies in wat ik per dag per installatie mag doen. En welk onderhoud ga je vandaag uitvoeren? Ik ga vandaag het reguliere onderhoud uitvoeren. En dat houdt in conform het TB80, Technisch Bulletin 80, of het Technisch Bulletin 64. Daarbij houdt in dat ik bijvoorbeeld het schuimniveau ga meten van de bladdertank, daar achter je. Of het testen van de installatie door middel van een waterreferentietest of een schuimbijmengtest. Bij het reguliere onderhoud hoort erbij dat wij een schuiminhoudsmeting gaan doen bij de schuimtank. Met name bij een bladdertank is het redelijk moeilijk om de inhoud te bepalen in vergelijking met een atmosferische tank. Soms is het schuimniveau te laag dat het onder minimaal vereiste zit. Daarom is het hoog belangrijk om dit te meten en zo nodig bij te vullen. Vandaag voeren wij een waterreferentietest uit. Bij een waterreferentietest bootsen wij een schuimbijmengtest na. Hierbij injecteren we water in plaats van schuim, zodat we geen schuim verbruiken. Wij controleren dan een bijmengpercentage voor bijvoorbeeld 3%. Als het goed is, geven wij dan een certificaat uit. Dank je Giel, fijn dat jij ons hebt laten zien wat jullie precies doen tijdens het onderhoud. Ja, geen probleem. Ik hoop dat u ook meer inzicht heeft gekregen. Mocht u interesse hebben in een onderhoudscontract of gewoon meer informatie willen, neem gerust contact op met een van onze collega's. Ik dank u voor het kijken. Graag tot het volgende Innofoam Nieuws.